Surman, Albatei? Mitay Sirumang. Oké. Ok, tá bom. Yes, goed. Me começa com palavra de oração romana. Nossa reza. Por Jesus, que está de altura na cielo, alabar, glorificar e santificar seu nome, Tata Santo. Tata Santo, a noite nós te postramos mais vez mais na bopia, a adquirir mais sabedoria for ti, Tata Santo. Assim, Tata Santo, ajuda-nos para que nos ame, Tata Santo, e assim que nos portem ouvido e vista para a palavra, Tata Santo. Tata Santo, lava-nos, limpa-nos, despejar cada cosco, no momento não aqui porta de nós caminha não, para não que nós por compreender Tata Santo, lo qual não cubo que visa nós. A noite queda comer irmão Stephen Tata Santo, que não tem sentir ele mais bom, pero toch e não quer a cancelar Tata Santo. Mes cosco pepa mi tame trabalho para cubo, para o importante Tata Santo, e de nos vida não abo, tá na primeiro lugar todo poderoso. Pensei tanto, nós pedimos a noite, porque cada de nós, Tata Santo, e permitir que o Espírito Santo por reina no meio de nós a noite, Tata Santo. E assim, é parte de pergunta, é parte de comentário, por Bible de guiança, Tata Santo, e que nós por comportar-nos mesmo na honra e glória de vosso santo nome, Tata Santo. Tata Santo, essa que nós pedimos, não passou mais digno de nada, e por dona de todos nos pecados, de luz, em nome de Cristo Jesus. Amém. Nós vamos começar a noite com nossa cantiga de tema. Nosso irmão Biola tem? Sim, me tem. Boa noite, Romana. Hermana. Boa noite. Me tem me dilante que não está por o projeto então isso não coloca. Ok. Sim. Sim, heel even met de voorbeelden die moeten. Permite cantar em inglês, pero te toca na papel em inglês. Sí, hermana. Okay. I'm so glad I'm a part of the family of God. I've been washed in the fountain, cleansed by His blood. Join this with Jesus as we travel this earth. For I'm a part of the family of God. You will notice we say brothers and sisters round here. It's because we're a family and these folks are so near. When one has a heartache, we all share the tears. And we join His faking in this family so dear. I'm so glad I'm a part of the family of God. I've been washed in the fountain, cleansed by His blood. Join hands with Jesus as we travel this earth. For I'm a part of the family of God. From the door of an orphanage to the house of the King, no long rhyme and a new song I sing. From ransom to riches, from the weak to the poor,
I'm not worthy to be because I belong. I'm so glad I'm a part of the family of God. I've been washed in the fountain, cleansed by His blood. Joint hands with Jesus as we travel this soul. For I'm a part of the family of God. Thank you, Miss Hermana Bula. Nos vai entender cantica entonapa nos rumang Chetty of Jenny, nos rumang Jenny promet. Boa noite, Torene. Feliz noite. Me dai canta cantiga 12:21. Mita sirve o maestro. Mita sirve o maestro eta den mundo awe. Misa eta bibu toh mundo arechase. Mita busca su gracia, su voz mi portende. Den gozo y tristeza eta kumi. Nabideta Jesús mi Salvador. Eta cana, eta papia, comida en tempestad. Nabideta, sigur se imita. Mo por contra con mi forza. Eta en mí, den mundo turca mi por mirar su amor, mas que cansa mi porta, siempre le ayuda a mí. Misa kuete guiami, dentur mi paso Día de su venida, lo mi goza. Navidad, Jesús mi Salvador. Eta cana, eta papia, comida en tempestad. Navidad, sigur se imita. Bo por contra con mi forza. Eta viva en mí. Regocija cristiana, alza voz de amor. Eterno aleluya, na Cristo no Señor. Busque cubo esperanza, sigur le ayuda bo. Eta tur amoroso y bondad. Navidad, Jesús mi Salvador. Eta cana, eta papia, comida en tempestad. Navidad, sigur se imita. Bo por contra con mi forza.
Eta libadeng me. Amen. Amen, amen, hermana Jenny. Dank je, pecantica. Eta biba de mi. Dank je, hermana. Hermana Chetty? Oh, hermana Biola te canta 647. Ok, hermana Biola. Perdón. Yeah, Mite. Okay. Mite canta, mine eyes have seen the glory. Vivo a mira e gloria. Hermana, te proyecte, please. Hermana, me te brincando para mi por proyecto. E não Okay, porque vai, computer pega, dus. Okay, Misa, komt goed. Dispensar me bom? Di nada. Komt goed. Mine eyes have seen the glory of the coming of the Lord. He is trampling out the vintage where the grapes of wrath are stored. He has loosed the faithful lightning of his terrible swift sword. His truth is marching on. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. His truth is marching on. He has sounded for the trumpet that shall never go retreat. He is sifting out the hearts of men before his judgment seat. Oh, be swift, my soul, to answer him, the jubilee at my feet. Our God is marching on. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. His truth is marching on. In the beauty of the lily, Christ was born across the sea, with a glory in his bosom that transfigures you and me. As he died to make men holy, let us live to make men free, while God is marching on. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. His truth is marching on. His truth is marching on. His truth is marching on. Amen. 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 Amen, amen, hermana. Dank je para entonar a bonita cantica. Glória, glória, aleluia. Hoje noite nós vamos começar Romana e pergunta não qual word contra ayer prome na primeiro lugar. Pero por mim que sei, brother Steven, tem. Me dei. Próximo está assim uma oração para nos passar na parte pergunta não? E aí uma correção. Uhum. Vai pergunta não me vai contestar mayang. Ok. Me tinang eigenlijk o langs wie zo contexto bíblico também é cita que conhece. Versie mayang. Ok. Des avenos que sa por ejemplo cuero humano tallando, diseñando
kiko dai comentario nang anos que sa tambe kita biva nang sacos no novo of dus nos que sa kiko nang tayando di tema no come detto di mes testimonio coração gesehen anos na resa Padre de amor, nos llevamos danke hoy noche. Agradecemos, Señor, porque se nos junta aquí, ahora hay paso de otro humano que subi, la dame por subir, tato. Nos debemos acompañarnos del programa, nos pedimos en nombre de Jesús. Amén. Yung Romanco tem comentario o testimonio o que comentar algo que la signa durante la campaña aquí. E poi se su mai mi dà una oportunidad. Is iemand die getuigenis heeft of wil een commentaar geven over de thema's? Je kan je hand dan opsteken en dan krijgt die persoon een kans om te kunnen vertellen of spreken. Amiti brother Stephen. Okay. Ja. Am commissaris eerst bij die mag toch? Claro, esta noche abrí por eigenlijk con de experienciando el programa así na liu. Yung party ayer brother Stephen visa anto ami zeg maar lang nos visa mi mente 30 dengera kuni nos papesina mi no daw tamasha eens. Mag ik vertalen? Of, ja. Er was een gedeelte gisteren, broer Steven, die u heeft gesproken. En in mijn gedachten ging ik gelijk in strijd ermee. Ja. Pero, maar bij duik in mijn Bijbel niet mis. Maar ik ging in mijn Bijbel. Y con duro que botar, het asina. Maar hoe hard het er aankomt, of het is zo. Ayer brother avisa que cierto costo de kamer matrimonial, manera en música voral, en música o brother buta, amidi, amaye mane too much. La que nos visa aqui, ma pensa, meche mese tem curso, tiki mas jeito of den e kamer matrimonial, ama pensa então se boki da ture konan o brother bise, boda bisa ya tin kasi of mi misa wene po pensa e quello veta algo pisai. Ons bisa sinato. Oké, broeder Steven had over het muziek in de slaapkamer. En de lyrics dat broeder Steven heeft gisteren gepresenteerd, vond ik, het kan dat het meer, hoe kan ik die woord shaitu in Nederlands vertalen? Een beetje meer vrolijkheid. Pep. Meer pep. Opgepept. Ja, dankjewel. Meer opgepept mogen zijn in de slaapkamer. Ja. Maar ik ben gaan duiken in mijn Bijbel zelf. En de eerste vers dat ik kreeg van de Heer was: alles wat je doet, doet het in mijn honor en glory. Toch? Zoiets? Ja, ter ere van de Heer. Ter ere van de Heer. Alles wat je doet. Het staat niet bepaalde dingen. Het staat alles wat je doet. Dus dat wat je doet in je slaapkamer met je echtgenote is Oh, sorry. Maar, sorry bro. Ja. Ik switch je. Oké. Ja.
Hermana Tata Bisa, ora la duik dentro Bijbel, ela mira kutasina, que men turcos kubo tahasi, também devo slaapkamer, meseta na honra y gloria di Señor. Pero después e pergunta dala den, a paixão, eta eigenlijk die Dios. Dus de vraag kwam binnen en de vraag is compassie uit God zelf? Dus de passie die dat er gebeurt, komt van God af dan? Maar 45 Bijbelvers kuta bisa kuno. Ik heb 45 Bijbelteksten dat zegt van niet. Uno que me gusta, me puedo mencionarle, na mi va comigo com ele back, dat in Efesios 2. Eentje dat ik heb gevonden en ik mooi vond, vinden we in Efesius. Ik ga hem even snel zoeken voordat ik wat zeg. Zomaar. Ja. Even kijken. Pero mas vai buscar ele prometo bisa algo. Efesios 2:3. Efesiërs hoofdstuk 2 vers 3. Ik heb het in het Spaans, sorry. Waarom ik er niet bij ben? Efesios. Ja, Efesios 2:3. Wat tiene? ¿Qué te avisa? Ya la me va, direct. Efesios 2:3. Visa. Ya. Nos tur tameta viva antes me mediran de pasión de nos carne, cumpliendo con el deseo de carne y de mente, estaba de naturaleza y una de furia, mezcos con otro. Dus mezcos con los demás, o si Dios ha llamado a mi papi con mi mes or marese sakia que Dios se llama a mi pamita aparta. Dus de Jennifer zegt dat ze spreekt tot haarzelf dat God heeft haar geroepen om anders te zijn, om apart te zijn. Dus ik kan niet de passies van minopor bij satisfacer passion aan die carne. Sorry, no te entiendo. Me diz que me se me compreende a Bijbeltekst aqui bom, me te bisa me no por bij satisfacer passion aan die carne of die mi mente. Als ik als ik deze Bijbeltekst heb goed begrepen, dan kan ik niet mijn eigen verlangens gaan accepteren. Achterna of naleven. Of naleven, of achterna, ja. Pasomera eore di naturaleza, met de bira judi ira, mes cosculo is nang otro. Omdat dan word ik van natuur een kind van toorn, net als ieder ander. Se me tiene fout, brothers, tio, ouvi sami, hoor. Se me compreendimento não tá bom. Ja? Assunto aqui. Als ik het fout heb, broeder Steven, je kan me corrigeren over dit gedeelte. No, wacht. É bom tá. Jennifer, bij waken van hoe mis. Het goed is, zuster Jennifer, is dat jij zelf ging het uitzoeken. Ja, zijn een stoerding was hier dan. En dat betekent dat wij moeten ook hetzelfde doen. Ja, is een stoer als hier. En Dios está personalmente con cada uno de ons. En als wij dat doen, gaat God zelf persoonlijk tegen ons spreken. Ja, que me é bom. É bom.
Zuster Jennifer, het is goed. Maar umas Galatië dan 5:24. Zuster Jennifer heeft nog eentje gevonden. Dan is Galaten hoofdstuk 5:24. 5, vers 24. Esta bisa, pues es nankuta di Cristo nan a crucificar nan carne, u su paixão nan denje, e su desejo nan denje. Wie Christus Jezus toebehoort, heeft zijn eigen natuur met alle hartstocht en begeerte aan het kruis geslagen. Amen. Dus, mita bisa mi mes e ora waar kormo maya 45 versículo que eu tô assim aqui. E ora Dus ik heb 41 versen die spreken op deze manier. E amor e amor agape e de Cristo ta contene e não ta contene e paixão de carne tenje. Dus de agape liefde van God houdt in niet de passie van vlees. Presun de glorificar Deus den turcos comita asi. Maar degene waar ik God kan eren in alles wat ik doe. Dus awo mi pergunta tá, of mi bisa camina ma queda pegar, e que Deus que dimiento. Dus de vraag is of waar ik even stoot is, wat wil God van mij dan? Con si mi tengo si para glorificar Dios esta que vai. Ja. Wat moet ik doen om God te eren? Hasta ding is siento. Dus en mi mente queda pegar. Ook in dat gebied. E contesta tá fácil, Jennifer. Antwoord is makkelijk, Jennifer. Mas tinha contesta lá, me pensava assim. Eigenlijk. Jij zelf heeft de antwoord. Ayer a predicar a palavra de Deus. Gisteren werd het woord van God gepredikt. Para compreender, você tem tiki problema com ele. Ik heb begrepen dat je een beetje moeite ermee had. Pero babai busquei para comer. Maar jij ging zelf onderzoek. Jij zelf ging onderzoek doen. Então, ora, como tá assim coisa? En wanneer je iets doet, você se é bom of é malo para sobrar. Espírito Santo tá papianabo. Dan weet je of het goed is of slecht is, omdat de Heilige Geest spreekt tot je toe. Dus se você como vai assim coisa, você acaba de momento que você vai assim. Zodat als jij iets gaat doen en je hebt het al in je gedachten al om te doen. Tem momento tinha pergunta, это vai agradar a Deus, sim of no? Dan is in je gedachten het vraag, zal dit God eren, ja of nee? Então momento contesta, Deus não le gusta essa aqui. En dan geef je jezelf het antwoord. Of Espírito Santo eigenlijk de sunguta bisabu. Essa aqui não, of essa aqui sim, Jennifer. Eigenlijk de Heilige Geest zegt tegen jou, dit niet, de andere ook niet, of wel of niet. Então, ja. Mio não hacia, paso después vota sentir mal. Paso hope ya no está, vai hacia costo. Então después no está contrista Espírito Santo. Então no está sentindo mes malo. En soms, het is beter om niet te doen, omdat als wij het toch gaan doen, dan gaan we de Heilige Geest pijn doen. Oh? Bom, danke. Maar mira, man, op interessante bailar. Nee, wat ik wadi nando. Heb je mij toen, maar ultimo je vida. Ik zie een hand opsteken. Je mag de microfoon openen. Alsjeblieft. Estão escutando? Sim, dá vai no. Sim, eu vou pergunta.
Se quiere hacer un análisis con cada uno así personalmente. Sorry broer, over je Sophie, vraag. rustig. Nos team vertaler, hè? Over je vraag. We hebben een analysisstudie. Of we hebben geanalyseerd. Sí, que me arriba Efesio 9, entonces fue Galatio 5. ¿Escucharon para qué? Over Efeze en Galaten, die we hebben gelezen. Y que dice, agrega un versículo y con el contexto de cuenta importante. Si nos lees Isaías 1, a mí va a quedar rápidamente, Isaías 1. Ik wil wat toevoegen. En dat is Jesaja hoofdstuk 1 en vers. Kijken. 5-6. Ik wil Jesaja 1 toevoegen, versen 5 en 6. Ok. Então vai ler. Tu bisa não seguir nada novamente. Isaías 1:5-6. Paquico mestre sigue bativo. Paquico botasi rebeldia. Intere cabeça malo e intere coração tá desmaiar. Por de plante pia, tem a cabeça, não tem nada bom em dia. Sino solamente herida, golpe, llaga abrir, com o guardo primi, ni maraco corban, ni suavizar o zeta. De como está essa aqui como base, sirva por 2 versículos, né? Waarom neem ik dit als basis over je 2 Bijbelteksten? Sim. Para nós começar a mirar nós mesmos, nossa mente natural está malo. Om onszelf te gaan analyseren en zien dat onze hersenen, onze mentaliteit is slecht. Ok? Se nós podemos desde paixão, se é fruta de espírito. Als we kijken wat er over gaat over passie, de vruchten van de Heilige Geest. Químico uno só é também chamado domínio próprio. Als je neemt 1, die zegt zelfbeheersing. Ja, ok. Então, ora nós vamos como está coisa como exemplo. Se nós podemos desde assim, sorry. Waarom neem ik dit als een voorbeeld? Ja, se nós vamos em contexto de relação sexual, cada vez que você está custa energia. Als we in de context van gemeenschap hebben met elkaar, dat kost veel energie. Elke turbia que você, ok? Elke keer dat je dat doet. Sorry? Elke keer dat je dat doet, ja? Sim, correto. Então, o que eu vou mirar na hora? É que dominar para o Espírito Santo, já está acaba não por vai estar sendo de excesso. Verdade, tradução. Ja, degene die door de Heilige Geest wordt dominaal. Wauw, 1 moment. Waar naam je man? Beïnvloed, hoe ze praten, beïnvloed of... Ja, beïnvloed. Ja, door overheerst. Degene die door de Heilige Geest wordt overheerst, dan gaat die denken en zeggen, ik kan dit niet of te vaak doen. Ja, correct. En je kan bij zeggen, in het bij analyseren. Dan gaat hij analyseren. Hoeveel mag en hoeveel mag niet. Ay, sorry. Wat wil dit? Quanto no por. Correcto. Ben, tengo pregunta cómo nos por llegar a glorificar a Dios. Nog een keer, Roman, sorry. En uw vraag over hoe we kunnen aan God eerbieden en glorificar a Dios. De action. Ja, oké. In deze vraag kunnen we vragen of stellen. Hoe kunnen we God eren? Ja, então, para nós por God, me digo vai ser conforme lei. Então, não fica, me digo vai lá, que com minha culpa, só trabalhando vira, traduzir. Als ik God moet gaan eren, moet ik gaan doen conform de wet. Ja, que vai agora me digo vai
tiene grens para mí no gasta mi energía de exceso. Dan moet ik tot de grens gaan, zodat ik mijn lichaam niet overtreed met deze actie of met deze dingen. Ja, entonces, en ámbito de mi ejemplo, es pasión animal, es veces hacia tu hora. No te importa el lugar, el momento. Oké, als ik ga kijken over de dierlijke passie, dan gaat ze doen elke keer en maakt niet uit waar en hoe. Correcto. Entonces, ese es lo que nos llama, de palabra griego, erotismo. En het Griekse woord heet die perotrisme? Erótico. Eros. Eros, ya. Ah, eros. Eros, oké. Eros, ya. Entonces, yo no sé, mire, ahora, como cristiano, nós não por estar praticando o amor aí. Para nós também assim daño na nos templo. Dus wij als christenen kunnen we deze dingen niet in praktijk brengen, omdat dan gaan we onze tempel beschadigen. Ja, para mí tener contigo en ese sentido aí, contigo para estar analizando cada aspecto para ver na onde por estar haciendo mi daño. Entonces, si está haciendo mi daño de acción ahí, mi no te va a estar glorificando a Dios. Isso para mí no es bueno, para mí tener contigo. Oké, om kort te maken, om dit kort te doen, we moeten altijd gaan onderzoeken, analyseren, kijken wat brengt schade toe aan mijn lichaam en wat permitteert God. Ja, natuurlijk. Para mí explicar que ahora digo, mi mente natural nunca te va a avisar a mí está mal, porque mi mente gusta cosas mal. Essa é a misterio palavra de Deus, maneira para começar. En omdat als je gaat goed kijken, als je goed gaat kijken, mijn gedachten, mijn slechte, zondige mentaliteit gaat zeggen om te doen. Maar als ik de Bijbel bestudeer, dan ga ik zien dat het niet goed is. Ja, correcto. Entonces, último versículo, mira la atrás está. Eclesiastés 3, versículo 1, of 5:1. Ahora laat me even spreken. Eclesiastés está hooglied of klagliederen? In Nederlands weet ik niet. Eclesiastés, het boekje de Salomon. Oude Testament. Dan is het, ik denk, hooglied. Hooglied, welke... Spreker. Michiel staat bij klagliederen. Prediker. Yes. Prediker? Prediker. Yes. Oké, welke hoofdstuk, broeder? Hoofdstuk 3, hoofdstuk 3, vers 1. Versículo 1. Esse é o último versículo que me diz. Diz-nos que tempo estipulado para turcos e que tempo para tu evento bom de cielo. In korte samenvatting, is een tijd voor alles. Eclesiastés 3:1. Haciendo una samenvatting, de Eclesiastés turcos ao tempo. A mim que vai estar estudando agora e tem tempo apropriado. Bom, pero o tempo está cortico, não pode abrir agora. Dice Pidi me quer agregar. Oké, de tijd is kort. Ik heb een stukje niet kunnen horen, broeder, omdat er was veel lawaai. Dus ik heb... No, het tempo está... Mita tenete aqui na porta outro bem nos põe ampliando bastante, pero diz para nós, mira que nós que começar a analisar se é importante. Pero mas diz um ponto só, que tem contexto de como por destruir mi templo, tem excesso, e é ação, é paixão, of het desejo. Oké, ik hou het kort. Het gaat over het punt van hoe kan ik mijn tempelen vernietigen door deze vleeselijke passies. Moeten we gaan analyseren. Thank you.
Dank u wel. Tem más gente que lo quiere contestar la pregunta. Zijn er nog mensen die op de vraag antwoord willen geven? Yes. Maar ik rekeer het je. Antwoorden? Ja. Dus alle zusters zijn stilgebleven. Ja, Besomra, ja, ik snap het. Het is niet een thema die heel veel mensen er willen over praten, hè? Mita comprender pas wat het thema toen Het is naartoe privé. Ja. Ja, het is algo privé. We zien Patrick Simons. Patrick Simons. Patrick. Hi, goedenavond Patrick. Heb je vragen? Mita bij contesté. Hermana. Denk boek, denk ik ter Bijbel. Tem boekje Utamasha apart. Hermana baby, su stem klinkt leeuw. Sim, minota tenda roman, mino pode traduzidor com stem tá muito bom roman. Denk nos Bijbel, denk is 66 boeken en tem boekje Masha apart. Oké, in onze Bijbel, binnen de 66 boeken, er is een boek die heel erg speciaal is. Cantares. Cantares, is dat hoogliederen? Ja. Song of Solomon. Minota bij papi over de jepreta bompa romana bij studie. Dios a zorg para turcos, para cada de nós. El laatste versículo que el romano has mencionado, o tempo, anto. Si romano está traduzido? Sim, romano, zuster, nog, alsjeblieft. Stem te leeuw ainda? Para mim, se é tão tiquileu, romano. Ainda. Oké. Probeer nog een keer, zuster. Het boekje die Cantares. Het boek van Hooglied. Aduna. Geef aan. Assunto de homem e mulher tem amor por Deus que para ser. Geef dingen over wat God wil, wat de man en vrouw gaan doen. Então, é bom para nós estudar den espírito para nós por compreender. En het zou goed zijn als we deze boek kunnen bestuderen in het geest, zodat we kunnen het begrijpen. Tem tempo para turcos? Er is tijd voor alles. Deus aduna nosso espírito de amor, poder e domínio próprio. God heeft ons een geest van liefde, kracht en zelfbeheersing. Com nós exercer essa aqui, segundo a vontade de Deus. Hoe kunnen we dit in praktijk brengen conform de wil van God? Het is heel interessant. Het is bom para nós estudar com casar, studeren junto. Deze boek is heel erg interessant, vooral voor de mensen die getrouwd zijn. Waarom die kon studeren junto? Waarom samen deze boek bestuderen? Het heeft te maken met ons temperamento. Vaak heeft het te maken met ons temperament. Então sempre botamos de docente casar nanta oposto de outro. En meestal heb je in een huwelijk dat elke persoon is een tegenpool van elkaar. Então een não pode ajudar outro para pôr tem controle. Laga Espírito Santo tem controle de não para não por expressar amor para outro. Daarin kunnen ze gaan leren dat de Heilige Geest hun overnemen, zodat hun
kracht krijgt en liefde voor elkaar kunnen krijgen. Tem é parte íntimo de cada para com o outro. En het gedeelte van de intimiteit van elk van hun. Maar corre agora é baque o me arranha na casamento e tem quase tudo é parte não interessante. Ik heb een bak genomen die ik heb ooit in een huwelijksfeest gekregen en het heeft verschillende interessante dingen. Bem estudar humana é parte pro humana casar por abrir para outro te assistir não tá casar pero que se tem plan é para não render haia com surpresa depois. Dus het is heel belangrijk dat de echtparen dit boek gaan lezen, maar ook degenen die van plan zijn om te trouwen, zodat jij niet of hun niet met verrassingen verrassingen tegemoet gaan. Het is bonito para lezen. Het is een mooi boek om te lezen. Se no Espírito Santo não apone, mij denk de Bijbel. Anders had de Heilige Geest deze boek niet in het midden gezet. Of had het erin gezet in het midden. Deus bendicionar Romana. Mogen God jullie allemaal zegenen. Me quero agradecer, hermana Baby, imensamente para o consejo e me estava a sa o Jesus tem contesta para turcos. Ik wil zuster Baby vai estudar seguramente, hermana, mas dank je mesmo. Sorry. Ik wil zuster Baby bedanken voor haar gedeelte. Ik wist zeker dat God heeft altijd antwoord voor ons allemaal. En hij gaat zeker deze boek bestuderen. Nós romana, a noite está botando me de uma posição opicayente. Me arranha anônimo verzoek para pergunta. Of para remarque. Zuster Alba, je mic staat uit. Ja, dat ging vanzelf. Oké. Broer en zuster, ik wil jullie zeggen dat jullie zetten me echt in een hete positie. Ik heb hier een anonieme bericht gekregen. En ik vind het niet leuk om zo te praten. Ja, en dat is leuk papje zien, pero ja. Oké, Roman, abi, ito een suggestie, ito algo un comentario erbij. Ito een pregunta, ito een comentario. Het is een commentaar, wat het bericht zegt. Roman avisa, anto corda bom. Leche di mama. Dus de persoon zegt, herinner goed, de melk van de moeder, dat bedoel je? Ja, is voor de baby. Is voor de baby, ja. Niet voor iets. Niet voor iemand anders zijn kind. Niet voor, oké. No pão outro rende suyo. Ja. Assim, hermano, te communiceer, hermano, que men niet dat stukje mag je ook niet doen. Want het is niet voor jou bedoeld. Het is voor de baby bedoeld. En niet voor iemand anders zijn kind. Oké, heb je daar hier? Dat Roman su baby no para outro baby bedoeld. Roman, a compreender? A mí como de nada. Ik heb que me persona visa doen esa aquí también como remarque, pero en la papel otro style. El avisa. El leche de pecho de mama tapa un baby. Okay, no pa baby o no pa baby de you. Of no pa you de otro mama. Ya, no pa you de otro Wendy. Okay. Bisa Romana vai estudar e book Cantares. Yes. Cantares. Okay, mag ik estudar e book geef me een kans. Ik heb het ook moeilijk hier. Oké.
Wat die persoon heeft gezegd is, het babymelk van die moeder is voor haar eigen baby en niet voor een andere baby die is van een andere moeder. Is het goed zo? Ja. Yes. Oké. Zeg niet een andere baby. Het zegt een andere kind. Hiermee wordt bedoeld, de borstvoeding is voor baby's, niet voor volwassenen. Tapa, een baby no pe casa. Sim, na quero que me casaste un que da lofe de coi. Yes. Amen, amen. So antes no tatimag di do na baby nang ku. E mama amuri of e mama no ting leche si meeting leche you na pecho e tempo mi tatimag di na se itanifica no pa casa pero pa baby. Yes. Okay. Amen. Pero een pergunta para análisis. Sorry, mag ik even vertalen? De zuster heeft gezegd, vroeger, als een moeder was overleden, dan kon een andere moeder borstvoeding geven aan die baby, omdat de moeder was overleden van die baby. Maar dat borstvoeding is niet bedoeld voor de mannen. Een pergunta. Een vraag. Para Edamana, durante quanto tempo está contigo a dona na pecho? Durante quanto tempo, quanto anos, quanto luna a dona é baby pecho? Oké, dit is een vraag voor de dames. Hoe lang duurt om een baby borstvoeding te geven? Bij mij is het zolang de baby het zelf wil. Ik heb 1 kind gehad die tot 2 jaar heeft geduurd. Amen. Bom. Tremendo. Ok. E como já se pergunta para nós, mente começar a processar a informação que nós temos. Segundo a informação que nós temos. Waarom heb ik deze vraag gesteld? Omdat ik wil dat wij deze vraag gaan processeren. Dat we gaan erover nadenken. Sim. A base, ok. Que ahora durante 2 anos, talvez seja mais cortito. Durante 2 anos. Gedurende die 2 jaren. Nós não temos relação sexual com nosso esposo. Daar hebben we geen seksuele relatie gehad met onze man. Então, me tem que ser de como é hora. De como passou? É de como? Waarom? Para sombra, e pecho não te disse de que hora te produzir. Omdat de borst, die gaan niet beslissen wanneer gaat die borstvoeding geven of melk. Correto. Den action in de situatie, in de actie of in de situatie, ora mama of mama of papa te bezig. Wanneer de vader en de moeder bezig zijn met seks, ja? E pecho também produzir leite, door die stimulatie. Dan gaat de borst melk produceren door de stimulatie die ze krijgt tijdens de seksuele handelingen. Correctamente. Según a teoria, volgens de theorieën, nós não mais tem relação tanto com mama do na o pecho. De mannen mogen geen seks doen terwijl de moeder nog steeds borstvoeding geeft. Esta quadra com verdade? Esta pergunta. De vraag is, klopt dat? Klopt dat met de waarheid? Pergunta para nós analisar. Nee, wacht. Mita papi ko ba ki ko na manin ta. Pasama. Dunano borstvoeding. Después de una borstvoeding, hoop je hormonen die een moet lanta. Oké, ik ga deze dingen gewoon zeggen zoals het is. Wanneer een vrouw borstvoeding geeft, veel hormonen worden wakker.
Prueba vou contestar, sorry. Então, me não avisa como está de acordo com o pensamento. Ik heb niet gezegd dat ik mee eens ben met de denken. Gedachten. Okay? Ja. Gedachten, correct. Ik snap het. Ja, ik snap het. Dit is para nós pensar, para nós começar a processar a informação. Analisar, para nós mesmos. Ja, base pergunta toch analisa. Ja. Correct. Die broeder zegt, hij heeft dat gezegd omdat wij gaan erover nadenken, dat wij gaan dat even in proces brengen. Vandaar dat hij stelt. Para nós pintar na realidade na vida. Vida, ja. En dat daarbij toch? Om in de realiteit van onze leven terug te brengen. En hoe de realiteit is. Oké. Oh, me diz mencionar versículo, não tinha presente. De broeder wil een Bijbeltekst doorgeven. Oké. Pablo avisa el único motivo para abstinência. Sorry. ¿Sí? De enige reden voor. Mijn seconde abstinência in Hollands. Afblijven. Afblijven, correct. Tapa motivo de oração. Volgens Paulus, de enige manier dat wij kunnen onthouden van dat is door middel van gebed. Correct. En die mensen botin oração, botin também ora tem regla, botin tudo lei na naast de gebed hebben we ook regels. Je hebt al deze dingen. Ja, van de maand kan als de vrouw wordt de maand regelmatig, één week per maand, en heb je al die regels. Oké, de menstruaties dan? De menstruatie, ja. Om de vraag kleiner te maken, beter te stellen, is eerst, er is een regel of een principe in de Bijbel die we kunnen vinden dat zegt dat de vader de melk van de baby niet mag drinken? Dat is de vraag, om meer direct te stellen. Is een principe of een regel in de Bijbel die zegt dat de vader de melk van de baby niet mag drinken? Waarom stel ik die vraag? Want als we dat principe vinden, dan moet de studie daarom gaan. Maar niet op mijn kennis of mijn wens, mijn idee. Daarom is de vraag. Om niet een hele omweg te maken. Meer direct te stellen. Dat is beter. Of we dat principe kunnen vinden, is beter. Oké, bom. Vou ter tudo isso. Vou perguntar, tá bang analise. Correct. De vraag van broeder was om even te gaan analyseren, even uitpluizen. Anatomicamente e fisiologicamente, ora gene moe está donando pecho. In het anatomie en fysiologie, wanneer een vrouw borstvoeding is aan het geven, komen stoffen vrij in de melk. Goeie stoffen, hè? Dat ben Misa kung sabi sa stof na papiamento. Vitamine, mineralen, dergelijke dingen. Pero también tem hormonen ng kutasali. Nutriënten. Er zijn ook hormonen komen. Pero esse também te stimula. Ora, ene moet doen een borstvoeding, het stimula também que a baarmoeder depois de zwangerschap, depois de bevalling, daarbij zijn lugar. Als een vrouw borstvoeding is aan het geven, stimuleert ook de baarmoeder dat ze terug op haar plek gaat. Ora essa que está sucediendo, é muito menstruando. Wanneer dit plaatsneemt, dat betekent dat mevrouw is ook aan het menstrueren. Pero no turbe, menstruatie te kan gepaard het proces aqui.
Maar niet altijd menstruatie loopt gepaard met deze proces. Na momento, o emoe acaba de menstruar, não significa que o dente clapa nada. Dus op het moment dat de vrouw klaar is met menstrueren, betekent niet dat mevrouw klaar is om iets te doen. Bosaku ora umue ku acaba de haya you hasi sex prome ku ora, hasi sex prome ku e tempo ku su corpo ta stipula. Wisten jullie dat wanneer een vrouw gaat seks doen voor de tijd die gestipuleerd is? E se te prome oorzaak die continentie. Continentie. Dat is de eerste oorzaak van incontinentie. Bij een vrouw. Bij een vrouw, ja. De tweede oorzaak is baarmoederverzakking op vroege leeftijd of oudere leeftijd. Oh, sorry. Dit stuk moet ik in Nederlands doen. Ik weet het ook niet in een papierment, sorry. Sí. Placenta. Ja, pero placenta, wak. Placenta te sali después que you cabezal. Sí, placenta. Pero después que you cabezali, tu renueve luna nanku e hei te referrek idena em este tempo vai su lugar back, e tem este tempo per cura, e tem este tempo para yenko. Que meni, não são papia mês de seks, no? Depois de bevalling. Maar hoop tempo. Wanneer na de 9 maanden mevrouw heeft bevallen, de placenta komt eruit, alles moet naar zijn plek gaan. Maar wij spreken niet over seks, omdat alles moet terug naar zijn plek en moet alles tijd nemen. Miku antoting eigenlijk een periode stipulada de 40 dias, eigenlijk. Protocol gezien, hè? Er is ook een tijd gestipuleerd dat houdt in 40 dagen. Pero mi curva no está curva. Maar mijn lichaam is jouw lichaam niet. Dios no trae mi manera la traabo. God heeft mij niet gemaakt net als hij jou heeft gemaakt. Dus in andere woorden, mi bisabu, taku, mi si, tinku, cuida mi curva, cuida mi gezondheid también. Entonces, si algo komt in jeopardy con mi gezondheid, dan significa que no está oké con Dios. Oké, dus en met andere woorden, ik moet zorgen voor mijn lichaam dat als iets gaat doen of gebeurt, voor de tijd dat gaat niet volgens God, dan is het niet goed. Basaku oro muito do na pecho, anto ehene amor bij frimel inana no. Basaku aceitame por daña ehene moe su gezondheid. Toen te bisabu kukio. Wanneer een vrouw borstvoeding is aan het geven en die man gaat daar friemelen, dan gaat de gezondheid van de vrouw ook eronder lijden. En dus zeg ik toen tiki mas, met een tiki mas erg. En toen ene na baby se despejo met de baby kans, pero no tan nada. Ik ga het nog erger maken als mensen gaan denken dat ik stomme dingen ben aan het praten, dat maakt me niet uit. Het hormoon oestrogeen. De oestrogeen? Ja, ora het desregular. Ora het desregular. Dus als het niet gepaard loopt. Als uit de regelmatigheid. Ja, de hoeveelheid progesteron en de hoeveelheid oestrogeen, als het niet regulair loopt. Als het niet regulair loopt, met naast elkaar. Als het niet samenlopen, als het anders gaan doen. Is ook een oorzaak voor borstkanker. Later. Oké. Ja. Dan met een oorzaak para cáncer de pecho. Cyste. Borstvliesontsteking. Nos prosseguir num nang. Pang wene muwe. Que meni ene muwe nang. Boso kurpa ta di boso nang. Dus dames. Ora que wordu danha. Wanneer die beschadigd is. Nota en homer te leidt. Is niet de man die leiding geeft. Die eronder leidt. Dus van de pijnen. Van de koorts, van de ontsteking van de borsten. Ja.
Sorry. Vrouwen die kinderen hebben gehad, die ooit een borstontsteking hebben gehad, door niet op tijd voeding te geven, die weten wat erover ik praat. Ja. Dus ik wil het daarbij houden, want ik praat te lang. Oké. Broeder Steven? Broeder Steven. Ja, ik had een vraagje. Ja, ik heb gehoord dat wanneer een vrouw, ja vroeger hè, wanneer een vrouw, ja, een mama, Man Steven, sorry pero, mi te atender, Man Steven, hopi. Leo, sí. Si Leo mi no está comprendiendo nada de lo que Roman está papiando. Ok, oído. Sí, un poquito más mío. Ok, vamos a atender antes, ahora como yo. Ik heb begrepen, begrepen dat vroeger toen een vrouw een kind kreeg. No por despegue cabello no por así ópicos. Ik heb begrepen dat wanneer een vrouw een kind heeft gekregen op bevalling, kon niet veel dingen doen. Sí, por ejemplo, Isa, dus su lomba da brie, Omdat haar rug open is. Ja, is en we zien. Anders dan dat we de echt goede mooie dingen doen. Daarom zorgt ze goed voor de vrouw. Sí, pues el tiempo es un tiempo que tengo. Tu código my back naar su lugar. Omdat in die tijd moet alles moet terug naar hun plek gaan. Ja, pero aquí en de momento en je awe, maar jij te traga. Maar tegenwoordig gaat een vrouw bevalen vandaag en morgen gaat die gewoon werken. Ja. Dus ze dan met een bongo, quizás, solo por explica ook aan deze. Het zou heel goed zijn om even over deze thema te gaan uitleggen. Dat is hier man Patrick Simons. Ja. Broeder Patrick heeft de hand al lang opgestoken. Meteen. Ja. Un parte de persoonlijk, nossa paciente, nossa dias dos Roman. Ik wil iets persoonlijk vertellen. We zijn met zijn 12 broers en zusters. Mijn mama te traten naar finaal. Mijn moeder heeft gewerkt tot het einde. Dosimang. 2 weken. Werkt ze. E parte di reforma pro saúde cadrenta. Dus het deel van gezondheidsreformatie kwam binnen. Mas sobre etabisa, nós tínhamos que buy back na e forma que nós estava tratando. Omdat het zegt het volgende: wij moeten teruggaan naar de vorm die wij waren, die als eerst waren. Então, aqui dentro é também hora que nós está come e bebe de acordo com Deus sua vontade. En hier zegt het volgende: wanneer we eten en drinken conform God zijn wil. Então, nós frontalo porque dá claro para nós tomar decisão para agradar a Deus. Roman, palabra promete Roman. Voorhoofd. Onze voorhoofd, dan is die klaar om de beslissingen van God, of dat we goede beslissingen kunnen nemen van God. Tá pensei, Romano 12, 1-2, tá nós não me está conforme o mundo. Daarom, Romeinen 12, 1 en 2 zegt het volgende, dat wij moeten niet conform zijn. De wereld zijn.
Esta verdade que el lomba tá abrir, pero sempre tá cose faja para depois que acaba de ganhar, eu tá faja el lomba. Oké, het is waar, het is zo waar dat de rug inderdaad gaat open en daarom was het een soort dikke riem om even vast te binden aan de vrouw, zodat de rug op zijn plek zou teruggaan. Anto dilante di faja eta hancho pa asina guanta pe matista me por een chance subi bij su lugar pa guante. Dus deze soort riem is heel erg breed, zodat de baarmoeder terug op zijn plek zou kunnen gaan. Door dat doen emotioneel na edat hopi jong. Galinha come. Galinha tem hopi hormone dentje emotioneel na edat hopi jong. Zo hormonen te começar a funcionar. Oké. Kip heeft bijvoorbeeld heel veel hormonen. En zo een kind in de jonge jaren dan beginnen hun hormonen te snel werken. Então nós temos um problema com gente na sua idade jong. Ora que é hormonen da flexibel halto. Dus dan krijgen we deze probleem dat wanneer jongere mensen kinderen krijgen, dat hun hormonen helemaal alle kanten gaan. Anto enota pa mulher só pa homem também. En dit is niet alleen voor de vrouwen, maar ook voor de mannen. PC, meester pap, sinta papia arreglar e cosnan pa cuida e outro. Daarom moeten we met elkaar samen zitten en dit in orde brengen en met elkaar spreken, zodat wij voor elkaar kunnen zorgen. Sobre hermana vai te aconselhar que den a vida matrimonial de 3 personas no mister 30. Omdat zuster Ellie wij zegt als advies, in een huwelijk van 2 moet de derde persoon niet binnendringen. O único que pode entrar é a palavra de Deus, Espírito Santo. De enige die binnen kan komen is het woord van God, de Heilige Geest. Dat pensei, nós temos que vai, maneira mais, vai na Bíblia, senta papia com outro para por arreglar, planear. Daarom, zoals die zuster heeft gezegd, naar de Bijbel gaan en samen de Bijbel studeren, samen alles in orde zetten om alles te kunnen op te lossen. Passou turcos tem seu tempo stipula. Omdat alles heeft zijn tijd. Mesmo coisa com meio de erro estava tem é palo de conhecimento bom e malo para proof rende sua lealtade naar Deus. Zoals in de Hof van Eden, dat de boom te midden van de Hof van Eden stond om de mensen te beproeven. Den turcos Senhor tem parte de G que é apone para proof nos lealtade naar G. En alles heeft God ook een deel van zichzelf om ons te beproeven of wij trouw zijn aan hem. Para sobre esta punta, você não sabe que você culpa do templo do Espírito Santo? Omdat hij vraagt, weten jullie niet dat jullie lichaam een heilige tempel is van de Heilige Geest? É que destruir o templo que está sucedendo com ele? Você está destruindo o mês. Dus degene die de tempel kapot maakt, is zichzelf aan elkaar kapot maken. Aan het vernietigen. E mulher não me se laga e homem destruir? De vrouw moet niet de man haar laten vernietigen. Ni e homem tampouco não me se laga destruir. En de man moet zijn vrouw ook hem niet laten vernietigen of kapot maken. Deus bendicionar humana. Corre para Jesus. Mogen God jullie allemaal zegenen.
Dat jullie mama's commentaar op party die besaki. Zijn er nog broer en zuster die een commentaar willen geven over deze stukje? Zuster Katrina Tabisa, een moment. Zuster Katrina Tabisa, my mother did all of that when all her children was born. So it's being said, it's true. Amen. Yes. Okay. E parti anatomia come por avô bij die parti die hene so loma take da brinda bevaling yama na holandês pina be fida zeta camina e yuta drumiding e hol di e mamas lomba e door de peso die e wesu nang aki de krakbeen dus nan tas schuif op anto ore yu kabinanse dus oh sorry. Oké, wat ik heb begrepen over de anatomie, over dat de rug van die vrouw gaat openen, toch Jennifer? Ja, als de baby eruit komt. Ja, hoe heet dat in het Nederlands? Spina bifida. De spina bifida, dus dat is de bot wat open gaat, waar de opening gaat. Dat heet zo bij iedereen. Spina bifida, ja, ook bij mannen. Oké. Ja. Dus daar gaat het. Omdat daar zit de kind, toch? Ja, de kind slaapt daar. Hij daalt om naar beneden te komen. Dus hij ligt daar. Dus zijn gewicht drukt op dat bot heen. En dat bot is een soort sponga. En dat gaat schuiven naar beneden. De bekken gaan open. De baby komt eruit. Bij sommige moederen gaat de bekken niet open. En dan hebben ze een keizersnee. Ja, klopt. Maar na de bevalling, dit moet ook helen. Want als je ook dingen gaat doen, zware dingen gaat telen, of ja, seks gaat doen, of andere bewegingen die je niet mag doen, kan het ontstoken raken. En dan kan je ook nog een bekkenstabilisatie krijgen daarna. Want tijdens de bevalling kan je al een bekkenstabilisatie krijgen. Hangt vanaf de gewicht van het kind, hoe snel de artsen zijn daarbij geweest. Maar als je daarna een bekkenstabilisatie krijgt, dan heb je gelijk ook een incontinentie. En dan is het een weg naar genezing zwaarder. Eigenlijk, als dat stukje ontstoken raakt. Dus wij vrouwen zijn heel als een bloem, laten we zeggen. Vooral na de bevalling. Oké, dankjewel. Voor alle mannen. Ja. Tem umas perguntas, amigas, somewhere. Oké, Mamira, Namiwak. Ja, er is een vraag van iemand, somewhere daar. Den seks e homber no por Ay normal, kan samje we hombo. Anders mij ook. Le pergunta rond. Ja, Romana, habia chat, rece. Me sinto me roupa incômodo de papiacina aqui por donami, pero habe chat Romana por rece. Anto, me tamane pergunta ro. Moet ik dat vertalen? Ja, als je wilt, als je kan. Oké. De persoon heeft hier geschreven. Tijdens de seksuele handeling kan een man niet de borst van de vrouw dan zuigen. En niet ook zijn intieme deel. Dus de man wil de borst van die persoon, van die vrouw zuigen. En wil ook misschien de intieme deel van de vrouw ook zuigen. De vraag is, mag dat niet? Ja, broeder wil iets zeggen? Ja, zeg het maar. La ganam bij el curso de teacher de Pastor Francisca. Amen. Man, dus je Europa dan. Ja, wacht. Mi può contestar. Ma mira, vorige keer ik cursus samen via een werkelijk doen via internet.
Pero te explico completamente tocante Jesse. Oké, die broeder die geeft advies om deze vraag te antwoorden. Om de cursus bij Pastor Francisca te volgen. De broeder heeft deze cursus gevolgd, dus hij kan misschien antwoord geven op deze vragen. Oké. Ja, schiet er contesten. Maar. Ja, wat is het antwoord? Alsjeblieft? Wat is het antwoord? Het antwoord is dat het mag. En Pastor Francisca die legt het uit met al die Romeinse namen en al die dingen. Dus ja, het is beter dat hij het uitlegt. Dan kan iedereen het allemaal begrijpen. Want het kan van allebei de kanten. Oké. Volgens zijn uitleg. Oké, dus Pastor Francisca legt die constant tot de papa todos manda legt uit más mío. Pero según Bible, práctica romano, no tapa, sorry, na vilaga, mate un tema muy importante. Sí, dice un punto. No, step 1, step 1. Netamente, después de vale, atrove, en muita, transvisa, su parte íntimo está corriendo flujo, para el que es estimado verbal. Oké. Na de bevaling, de vrouw krijgt wat fluïde dingen na de bevaling, dus dan gebruikt zij mandverbanden. Oké, na een kawa, volgens Bijbel, in de moeite impuro. Dus volgens de Bijbel, dan is op dat moment dan is de vrouw op dat moment ook onrein. Onrein, correct. Is dit een stap onbekend? Loke, contestando pregunta, om een antwoord te geven. De persoon is erbij wacht, hoe sua acción no te quiebra un ley de Dios. Dan antwoord te geven op de vragen, moet deze persoon voor andere stemmen. Ik kan niet zo vertalen. Sorry, broers en zusters. Nee, en hier wordt er ook niet gezegd over menstruatie. Het gaat om gemeenschap in generaal. Dus zonder menstruatie. Volgens mij, volgens Bijbel in Cantaris, de zuster had net Cantaris. Laat me even die zuster laten antwoorden. Zuster, baby? Ja. Esta un huiswerk, Romana. No usa el tempo bom aqui para nós por hanha é parte espiritual para nós que se pensa não sabia aqui não. Pero bem usa essa aqui como huiswerk de oração. Amen. Amen. Ora aqui. Amen, amen. Nós não podemos sacar outra coisa ora aqui. Então, é hope de pergunta não aqui pode muita não ainda lantar. Você entende? Então, é muito, não está bem pluister, porque é uma pergunta que não por compreender tudo coisa. Então, não está bem pluister, o que é maior, não tem que pluister. Laga nosso coração, é também duro, egoísta, para rato, para nós por, vai o aqui com o Senhor que bisa nós. Não laga essa que não é parte da principal, porque é tempo que nós vivemos aqui, de um versículo que bisa, assim na leuta, estão casados como se fosse não está casado. Para motivo de coisa que está passa e tem que passa. Agora nós fria nossa cabeça, vai estudar boek in Romana. Oké, even een samenvatting geven van de ze wil dat deze kostbare tijd niet wordt gebruikt voor deze dingen. Er zijn nog kinderen, ze hoor kinderen nog in de achtergrond. Kinderen kunnen deze dingen niet begrijpen. Dus zij adviseert om dit zelfs te gaan bestuderen onder de leiding van de Heilige Geest. En ze zei ook dat in de Bijbel staat ook dat sommige mannen doen net alsof ze niet getrouwd zijn. Dus laten we dit thema bestuderen met de Bijbel en de Heilige Geest. Amen, amen. Amen, amen. Hermana Aishel. Sí, hermana Aishel, mi quiera segunda palabra de hermana Baby,
Sobre enota baya ahora aquí, riva el cual nos deriva de matrimonio, el habira un seksuele inlichting. Oké. Mag ik wat zeggen, zuster? Mag vertalen? Deze zuster wil erover hebben wat de zuster Baby heeft gezegd. Het gaat niet meer hier over het huwelijk, wat eigenlijk deze programma erover gaat. Nu is het iets van seksuele tint geworden. Tapi saya denk hoop les nang nos tahanya huiswerk. Daarom essa kita 13 het pareja também vira mais cerca outro para sobanan também papia abrir com outro enquanto de lo que a Bíblia tabisa de vida íntimo entre de homem e de mulher. En daarom deze thema's, deze lessen krijgen we huiswerk. Zodat dat de vrouw met de man samen kunnen bestuderen. Dan kunnen ze meer openlijk spreken over deze thema. En dan kunnen ze dichter bij elkaar komen. Ja, is waar. Mi quero dizer dat door die quando se trata el tema, ayer também, por exemplo, parte deel 3, kuta papi dias. Ik wou broer Steven wil zeggen dat niet vergeten, we hebben gisteren thema 3 erover gehad. Juist, dus dat is een pergunta a Bindiland, door die thema geworden is. En daarom zijn de vragen naar voren gekomen door het thema van gisteren. Yes, dat is sowieso het een koos ku nos tinku nos meester Sadije. Maar het is sowieso iets dat wij moeten ervan weten. Ja, es sombra ene mese saku het bezig te honrando Dios con su acción, sí of no. Dus de persoon moet weten of zij of hij God eert met zijn of haar acties. Ja, no we say te bisa yora si por of no por. Portanto, se no die use palabra ang bruto man agora skibi. Por pregunta da gewoon por of no por. Dus dan kom je eigenlijk op het punt van kan het of kan het niet. Misschien gebruiken we niet de manier hoe wij zo bot spreken, maar dan komen we wel van kan het of kan het niet. Ja, es que men die a mi po bisa romana, meneer romana bisa o pastora bisa ko por. Pero mi da bisa si bo wak sempre e cosi ting riesco con e. Oké, broer Steven zegt dat hij heeft gehoord dat volgens de predikant kan het wel, maar moeten we altijd vanuit gaan dat er risico's zijn en dan moeten we gaan kijken of dat niet gevaarlijk is, toch broeder? Correct, sí, pues het een risico con e. Dat er kunnen risico's ermee komen met deze acties. Wat in die ting, eigenlijk worden je certo maleza of gewoon door je assessaki. Er zijn heel veel mensen door deze dingen te doen dat ze ziektes hebben gekregen. Ja, dus je pregunta da, si ting riesgo y si ting maleza nang maranaje ete safe? Dus de vraag is, als deze risico's ermee brengen, is dat safe? Is dat, hoe zou we zeggen in Nederlands? Veilig om te doen? Ja, veilig, ja, dankjewel. Juist. Oh, wat klein is het niet aan, Berubano. Porta. Laat me dit zeggen. Misschien. Sí, pues porta nos of algún de nos. Misschien een van ons of wij. Aí queria sim, pero nada passa. Heeft dit gedaan, maar misschien is niks gebeurd.
Ja, dus ik heb een saloon, dat je nieuw symptomen, nieuw malaise. We zijn gezond gebleven, er waren geen symptomen, geen ziektes. En de jaren nog te pensen, het oké, we zullen naar doen passen. Dan gaan we denken, het is goed, er is toch niks gebeurd. Ja, dus de mes um engano. Dus dat na se visa even dan, michi. Om de mori. Nou, is dezelfde leugens zoals de duivel heeft tegen Eva gezegd. Raak het aan, je gaat toch niet overleden of je gaat niet dood. Pero después, no se mire consecuencias, ¿no? Te hago en este ding. Maar later zijn de consequenties gekomen en tot de dag van vandaag zitten we erin. Tiene dan consequência direct, tiene después un par de tiempo, tiene te morir bij zijn. Er zijn sommige mensen die de consequenties gelijk krijgen, maar andere mensen die duren wel lang. Ja, er is no que menko, pas sombra nada, no pas de mi caso, está oké. Maar dat betekent niet dat er niks is gebeurd in mijn geval, dat er niks gaat gebeuren. Dat je geen ziekte zal krijgen. En het blijft daarbij. Correcto. Dus is niet meer registreren in je mente. Die romanen ko no importa quem dice cos. En dit is wat ik aan jullie wil meegeven in gedachtenis. Mag niet uit wie wat zegt. Nos temos Bijbel, nos temos Espírito e profecia. We hebben onze Bijbel en we hebben onze geest de profetie. E dentro de todo contexto, e me querer ora nos hace oração of nos yuna, Espírito de Deus também guia nos e nos é sincero. En daar hebben we alle antwoorden. En ik geloof dat wanneer wij in gebed gaan met onze kinderen en vragen de leiding van de Heilige Geest, dat zal ons begeleiden naar alle waarheid. Amen. Pero nos meses de willing sí. Assim nos está fout, abandonar nos mal caminho. Amen. Maar we moeten wel bereid zijn, als wij fout zijn, dat wij de verkeerde paden ook verlaten. Ja, você entende? Não quer buscar excuse com para seguir esse co. Veel mensen blijven excuses gebruiken om door te gaan ermee. Brother Steve, tiene tu man na laira, tena kumisa ba man back aqui wanta no. Rem. Te dura na, pero hoy es tema kumisa. Bimbay no? Ja, kumisa ya kaye. Amen. Abu arme. Ja, seguir ese va, pero anyway, la mila que otro. Okay. Edson, ta machora ta vara subir. Paciência de santo na. Amen, amen. Netamente, ayer ora Steven had het thema. Gisteren, wanneer toen broeder Steven het thema had gebracht. Ik wou contact vandaag nemen met de broeder, maar ik ben helemaal vergeten. Pasobra, in verdad, mi tambe ayege studia, que men es aquí un pastor atrás Omdat in feite heb ik dit bestudeerd. Dit heeft een predikant deze thema naar voren gebracht. Pero ma dice le maniera la trecede in Bijbel. Maar deze predikant heeft het gebracht zoals in de Bijbel staat. Kuta lo que hermana avisa hoy Cantares, que me la manda esa Cantares completo, pero el pastor explique le riba Cantares 4. Dus zoals die zuster Baby heeft gezegd over de was het hoogliederen, was het? Cantar. Cantaris is prediker, toch? Nee. Sí, es un hermano bisa brome. Oké, wat zuster Baby heeft gezegd, de predikant heeft het erover gehad van deze boek, maar hij heeft het op de hoofdstuk. Hij had het over hoofdstuk 4. Aha. Anto, ik denk het mostrava possível por. Você bota começar na cabeça, bem bom. En daar in de Bijbel staat dat je kan het wel doen, omdat je begint vanaf het hoofd tot de tenen van de voet. Oké, então, outro ponto, se por of no. Andere punt is of het mag of mag niet, of het kan of kan niet.
Di kong pasoba elo que gran ku Steven atrese ayera ting ta consequência nan di maleza ku tabini ora bota tene seks paroting. Wat broer Steven heeft gisteren gezegd is door consequenties van seks die parotinbroeder kiko ta parotin. Kong pa loco. Zomaar dat je seks zomaar overal met wie je wilt. Que me resultado di un relación parotin. Oké, dat zijn de consequenties van een seksuele leven. A la leven la vida loca. Amen. Sí, anto ore mi tabay ora Dios crea hombre y mujer no tabata ting enfermedad nai. Wanneer God Adam en Eva heeft gemaakt, hadden ze zulke ziektes niet. Anto manera mabisa hoy es resultado tabata cita de un pareja, no como un tata me está atacando Steven, con mi opinión me está dando, de un pareja que Dios a uni, si cantar es manera pastora expliquele, se me está bisa ore, anto no más de un pareja normal. Is niet dat ik wil broer Steven bekritiseren, dit is mijn standpunt. Wat de predikant heeft gezegd over die boek, dat ik nog steeds weet niet of dat prediker is of hoogliederen, maar dat de vrouw, dat de echtpaar kunnen doen wat ze willen. Zo bedoelde uw broeder? Sí. Anto mi lo mitingana di sitanang kantika nan di Salomo, as ne bukiyama. Oké. Dan is het dat zijn hoogliederen dan. Ja. Of de hoogliederen of klagliederen. Maar volgens mij is het hoogliederen. Ja, volgens mij ook hoogliederen. Klagliederen. Ik zie het al. Ja, het is klagliederen. Dus, klagliederen 4, hoofdstuk 4, vers 3. Vers 3, ja. Oh man. Heftig. Lamentaciones. Ja, klagliederen, ja. Nee, hooglied 4:3. Cantica di Salomo. Dus hooglied. No, completo, me se studia completo, manera hermana bisaore. Completo, no solamente un vers. Oké, de broeder zegt dat we moeten deze boek helemaal compleet bestuderen, zoals zuster Baby heeft gezegd. Mag ik nog iets zeggen, Romana, mi porbisa algo? Bijbel tabisa nos. Turcos por, mas nota turcos ta combini. Pensei, vai estudar e book Romana. Vai estudar. Nós discutiremos de agora que, Senhor, não por papia com nós personal. Oké, de zuster zegt. Personal. Oké, de zuster zegt. Amen. Alles mag ik doen, maar alles is niet gepermitteerd. Dus daarom laten we onder de leiding van de Heilige Geest deze boek bespreken. Omdat op dit moment kan God niet allemaal op dit manier persoonlijk spreken. Você tem que ver com respeito. Você não dois papel com o outro. É um saco para respeitar o outro. Você não está turco está permitir. Não está turco está vai segundo nos angelo com nota consagrar. Oké, het gaat hier om respect. Respect te hebben voor elkaar. Omdat niet alles gaat zoals wij het willen. Ik quiero agradecer Relación sano. Sano. Een gezonde relatie. Ik wil iedereen die me quiero agradecer iedereen die participar. Ik wil iedereen die mee hebben aangedaan of deel hebben gedaan aan dit. Agradecer enormemente que estava haciendo tanto atención para a campaña. Willen jullie van harte bedanken dat jullie zo veel attentie hadden voor deze thema. Pero para todo comienzamiento tiene su final y no se llegan a los final.
En zoals jullie weten, voor alle begin is een einde. En het einde is gekomen. Não quero pedir para o Steven que você tem duas placas de stem ainda que por assim oração para nos serra. We willen broeder Steven vragen of hij nog voor ons de sluitgebed mag zeggen. Ja, en die Mayang nos ting, hoe is het erover? Thema otro? Ja. Morgen zullen we de volgende thema hebben, met Gods wil. Sí. Sowieso que dos preguntas aan ahora sí. Sowieso, die 2 vragen die zijn vandaag gesteld. Ayer. Sanjayera. Oh, de 2 vragen van gisteren, sorry broer. De vragen van gisteren die werden gesteld. Ja, Sanjayera die mes nos vai tratar het tema intitulado Dushi Banca Pecos na Raiz. Nos por naar otro ilubida. Amen. En dan gaan we morgen het volgende thema. Laten we Schatje, laten we. De wortel, laten we vanaf de wortel alles breken, kappen. En laten we elkaar gaan vergeven en vergeten. Creciendo en santidad. Venciendo ja. In de heiligheid. Opgroeien. Ja. Ja, santificación del lugar santísimo. Heilige der heilige. Juist. Dus de idee dat Mayang sowieso nos zie kan bij het del lugar santísimo. Dus morgen het idee is om samen te gaan lopen naar het plek van de heilig der heiligen. Juist, we zullen elkaar ons titulo die ons thema generaal ta. Dus onze algemene titel van onze thema's is Noviazgo, matrimonio, divorcio y reconciliación. Noviazgo. Verkering. Ja, verkering, huwelijk, scheiding en verzoening. Ja, het is no lugar humano por lo cual nos papia. Dus broer en zuster, jullie zien alles wat we hebben gesproken. Dat in context in ons papier. Zullen we in die context erover spreken? Ja, dus men die hasta je piden aan cabin die lante hoy. Dat is sumamente importante. Dus zelfde stukjes die binnen zijn gekomen vandaag, dat zijn ook heel erg belangrijk. Dus we met een plan die salvatie Dios die. Omdat er is alleen 1 plan van redding. Ja. God heeft alleen 1 plan van redding. Dus si nos nota canando según el plan E. Als wij niet lopen volgens dat plan. Dus nos nos propio camino dan. En we gaan onze eigen wegen. Dus no de llega para llegar individualmente entre nos con Cristo. Nog een keer broeder, sorry. Sí, dus individualmente entre mí con Jesús. Dus individual, even kijken. Persoonlijk, tussen mij en God. Juist. Lo no tiene reconciliación. Solo no vira uno. Dus individueel tussen mij en God zullen we geen verzoening hebben. Juist. Dus no tiene vira uno. Mescos que pareja de un vira un back. Omdat wij moeten 1 worden zoals de echtpaar moeten weer 1 worden. Juist. Entonces ese propósito de entrar el seminario aquí para pareja y para esnan con nota casada. Dat is de bedoeling van deze campagne. Zoals voor de mensen die getrouwd zijn en voor degenen die niet getrouwd zijn. Zo nos saco nos te bibando ding e dia fin en angese ding tempo di fin aquí. We weten dat we leven in het eindtijd. Oké, en pronto, o sea, muy pronto. En heel binnenkort. Jesús stop de interceder.
zal Jezus stoppen met voor ons intercede. Voor ons pleiten, ja, dank u wel. Yes, que menos vida na mesa de acordo com Dios voluntad. Dus onze levens moeten harmonie zijn volgens God. Deve ser assunto aqui em Romana, outro assunto de Steven. Daarom, dit is niet iets van Steven. Of wat broer Steve zegt, het is goed of niet goed. Cada de nós me examina os vida en para nos mes. Elk van ons moet onze eigen leven gaan onderzoeken. Zo het thema dan aqui entre vida of omdat deze thema's staat tussen de dood en leven. Juist, ele como a mí te quiere, a mí te pensa, a mí te kiko. Que é pergunta daqui que palavra assim. Het gaat niet over wat denk ik of wat geloof ik. Het vraag is, wat zegt het woord van God? Juist, en anders mis het. That's it. Daar moeten we zijn. Nos nota eens o algo, abrir o Bijbel, abrir o Espírito de Profecia, studie mes. Als wij er niet mee eens is met iets, ga de Bijbel openen, zoek het ook in de geest de profetie. Ja, si lo que te para escribir, poner en práctica. That's it, aan de woord. En wat erin staat geschreven, breng het in praktijk. Yo wordt canando seguro. Dan loop je volgens en loop je zeker. No tiene problema con Jesús. Dan heb je geen problemen met Jezus. Amen. Oké, we gaan nu bidden. Padre Santo, nos servimos delante hoy noche. Heilige Vader, wij komen vanavond bij uw troon van genade. Dus Senhor, você sabe como o pueblo de Sintago ouve pergunta. U weet dat er zijn heel veel vragen. O pueblo de Sintago não. Sorry, broeder. Pueblo de Sintago ouve pergunta. Uw volk zit met verschillende vragen. Door que você é o Deus. En omdat u er weet van. Paduna bo Bijbel como luz maior. U heeft uw Bijbel gegeven de grootste licht. E paduna nos como regalo vários boeken de Espírito de Profecia. En u heeft als cadeau gegeven verschillende boeken van de geest de profetie. Menos se pediu o Espírito Santo para guiar-nos em turbo verdade. En daarom vragen we dat uw Heilige Geest ons naar alle waarheid mag leiden. Yes. Dus nos mistério do Espírito Santo de noite. We hebben uw Heilige Geest nodig vanavond. Door que nos sa, que nos guia. En dan weten we dat hij is onze leiding. Yes, dus nos reclamar e promessa que tata em nome de justima Cristo Jesus. Amen. Dus we eisen deze belofte in de naam van onze lieve Heer Jezus. Amen. Amen, amen, hermana. Mas normaal gesproken ons te seraku e cantica di tema. Si eru manco tinko cantica di tema, que cantica di tema ta tenko nos ta llama otro ayo. Of que tayo te bise Jennifer da que ga slapen is ook prima, so no se pasa hora. Y me le quiere ku pares rumana ta cansa. Ja. Roman Biula. Roman Biula que canta cantica di tema tante rumana ta ba? Sigur. Dank je, hermano. I'm so glad I'm a part of the family of God. I've been washed in the fountain
cleansed by his blood. Join hands with Jesus as we travel this soul. For I'm a part of the family of God. You will notice we say brothers and sisters round there. It's because we're a family and these folks are so near. When one has a heartache, we all share the tears and rejoice in each victory in this family so dear. I'm so glad I'm a part of the family of God. I've been washed in the fountain, cleansed by his blood. Join hands with Jesus as we travel this on. For I'm a part of the family of God. From the door of an orphanage to the house of the King, I'm no longer an outcast. A new song I sing. From rags unto riches, from the weak to the strong. I'm not worthy to be here, but pray God I belong. I'm so glad I'm a part of the family of God. I've been washed in the fountain, cleansed by his blood. Join hands with Jesus as we travel this song. For I'm a part of the family of God. For I'm a part of the family of God. Masya, danke, Miss Hermana Bula. Me quero participar na Romana de leida team de refúgio, minha chamada de pastor, e ela pede conosco por aqui da para trás de 5 minutos. E assim, tanto que me quero chamar turso para Romana, aí eu tenho manhã com Deus que dorme duche e lo nos mira outro manhã com Deus que. Tchau. Tchau. Boa noite. Tudo bem. Boa noite. Boa noite. Boa noite. I'm so glad. Iglesia Refugio quer participar na Turende. Kuding inteira luna de mar venidero aqui. Nos lo baiting grandioso seminário intitulado
noviazgo, matrimonio, divórcio e reconciliação. Começando com a promessa de Marco 11 de oração. E também a promessa sábado vai ter uma vigília. E mês horas atrás, nós estudamos com vários temas na ronda de noviazgo, matrimônio, divórcio e reconciliação, centrado em o plano de salvação. Pois seminário para tu rende, hasta pessoal que não está casado, ou pessoal que não tem pensado é tolpa para casa, também é tema não toca tur essa aqui não. Pois assim a preparação para o porteio inteiro e luna de março aqui com refúgio. E se você sabe mais de seminário aqui, por uma informação através do número de telefone 062 695 418 ou por app também. Pois reservar a luna aqui completo para botar com a igreja refúgio. Bini 1, Bini 2.